Welkom bij deze Olympische podcast. Maar dit keer draaien, maar ik wil zeggen, bijzondere verhalen. Om te beginnen met de gouden medaillewinnares Monique Knol. Ze zit hier juist aan tafel. Begin ik naar de hutfietser Jenning Huizinga, baanhutfietser mag ik toch vooral zeggen. En begin ik naar Schuster, Petronella de Jong. Ze hebben alle draaien de Olympische Spelen maar maken. Dat had collega Geert Fortuyn krek net helle, maar Sint-Japik, al een vrele linksboeten. Dat wel. Snel en efficiënt, mag ik zeggen. Ja. Keurig, maar de Olympische Spelen krijg ik net Helaas niet. Mijn naam is Roelof de Vries en dit is de Olympische podcast. En ja, we volgen maar eventjes maar de door in hoes. Ik had al heel bot zin in die Olympische Spelen. Het joekert bij mij aan alle kanten. Dus ja, we willen natuurlijk even Jim Olympische verhaal van vroeger eventjes boppen tafel, Helly. Monique, we hopen dat je dit allemaal een beetje hebt kunnen verstaan. Ja, ik versta alles. Ik moest trouwens... Jawel, dit heb ik begrepen. Ja, echt? Ja. Ik moest trouwens je zeggen. Ja, graag. Dan doe ik dat. Geert, wat is nou iets waarvan, als het deze Olympische Spelen, daar is je ook saai naar uit. Heb ik zin in? Ja, ik heb met interesse naar het EK Atletiek zitten te zien in Rome. En toen heb ik me er zelf wel betrapt dat ik naar sporten zit te zien, werd ik normaal sprutsen op zijn plaats zo net een berg opzet. Nee. En ik vind het fascinerend. Het kogelslingeren, het kogelstoten, de hinkstapsprong. Mijn god, wat een techniek is dat. Mooie onderdelen. Het hoogspringen, het polstok hoogspringen. Ja. Alles is, en bij de Olympische Spelen wordt het nog grutter. Alles wordt uitvergrutten. En dus is het voor mij een puntje van de stoel. Femke Bol, prachtig natuurlijk. Ja. Maar ook de dames, volleybalsters. Ja. Met Marit Jasper. Ja. Leuk man. Outsiders. Ik heb er zin in. Laat maar komen. Maar het Steenbergen, dus Frieske Maaie Kromo Jojo misschien wel? Ja, het zou samen kennen. En die oren Marit. Bouwmeester. Ja. Is dat Petronella? Dat is zelfs Schuster, als de Olympische Spelen. Daar praten we natuurlijk over verder. Ja. Is dat het onderdeel waarvan Stoos zei dat je ook heel erg naar u, hoe Marit Bouwmeester het dwang gaat? Nou ja, het ziel volg je wel. Ja, en Marit, ja, dat zou natuurlijk ook fantastisch zijn. Jawel, zeker. Ja. En voor haar is het natuurlijk speciaal. Zij is nou mem, ze heeft een kind. En het zeilen, dat volg je. Daar zie ik wel naar uit. Vooral de mensen die je dan nog kent als coach. Pieter Jan Posma gaat als coach van de lezers. Dus dat is leuk om te volgen. Ik ben altijd wel een paardenliefhebber. Dus dressuur vind ik ook altijd mooi om te zien. Maar nog een beetje kansen op een... Nou, ik volg het allemaal helemaal niet. Of je vroeger echt paardenmeisje, hè? Ik was wel een paardenmeisje. Ja, echt paardenmeisje. Wat leuk, man. Ja. Je komt altijd trouwens iets in Japik, dus je hebt een beeld met elkaar praten. Ja, we moeten even de nuancering ombrengen, want Petronella komt van Ordebeldiek. Ja. Dat is dus, en ik kom uit Sint-Japik dorp. Oh, sorry. Dus, dat is wel een verschil. Even een nuanceverschilletje. Ja, maar ik zat op school in Sint-Japik, hè? Ja, elke dag op een fiets in Sint-Japik. Ja, heel goed. Ja. Nou, dat zat ik ook op school. Dus, mooi. We gaan een stukje naar het zuiden, naar Fransje, want daar komt over. Jenny Huizinga, Jim Beels. Wij praten gewoon Fries. Hoe beledig ik het hele beeld. Dat wat ik natuurlijk niet van. Ja. Is er iets waar Sto echt naar uitjost op deze simmer? Ja, absoluut. Maar dan voornamelijk de Paralympische Spelen en dan het hutfietsen. Als je zelf coach bent. Ja. Dus nee, daar heb ik zin in natuurlijk. Okay. Hoeveel gouden medailles heb je hem? Hoppa, Wat ben je kanshebbers? Wist dat? Ja, natuurlijk wist dat. Uw eigen Tristan Bangma natuurlijk. Tristan. Ja. Die zit je volgende week aan tafel. Ja. Daarom, ja. En ook gouden medailles plussen, Monique Knol. We gaan even over naar het Nederlands. Hè. Is dat wel verstandig? Ja. Gouden medaillewinnares uit 1988. Gaan we natuurlijk uitgebreid over praten. Maar is er iets waarvan je zegt, Mathieu van der Poel of een... Ja, tuurlijk, wielrennen kijk ik sowieso. Maar ook wat Petronella zegt, dressuur, paarden. Daar heb je wat mee. Ja, ik doe het zelf ook. Ja, daarom. Dus ik heb paarden en ik vind het geweldig. Maar van Olympisch gouden medaillewinnares bij het wielrennen naar de dressuursport. En ik begrijp ook wel echt... Gek, hè? Nou, hoe is die switch gekomen? Nou ja, gek weet ik niet. Vroeger, toen ik klein was, ik was denk ik een jaar of 4, 5, toen reed ik al paard. En ik heb een pony gehad. En op een gegeven moment, ik studeerde en ik schaatste. Nou, dat schaatsen kon ik niet. En ik trainde als een beest. Maar dat ging gewoon niet goed genoeg. En toen ging ik wielrennen. En yes, dat ging wel goed. Ja. En toen later, dus toen ik in Weesp kwam wonen... Ja. Een vervallen huisje, dat hebben we helemaal opgebouwd. Is nou trouwens weer afgebrand, maar dat is een ander ding. Ja. En allemaal weilanden en een hele grote schuur. Ik denk, daar bouwen we weer stallen in. En de buurman van ons, die had allemaal Friese paarden.
Oh, zo allemachtig mooi. En toen heb ik een Fries paard gekocht. Ja. Toen kwamen er wat meer, ja. Ja. Wat leuk. Vandaar dat ik, paardrij. Dressuur. Toch was je 24 jaar toen je voor het eerst naar de Olympische Spelen mocht in 1988. Het was toen nog maar de tweede keer dat de dames überhaupt meededen Ja. aan de Ja. wegwedstrijd. Ja. Was het dan bijzonder dat jullie daar überhaupt stonden, meededen? Of werd het wel serieus genomen? Nou, ik heb er nooit over nagedacht. Oh. Ik bedoel, je gaat erheen en je fietst je wedstrijd. En pas veel later, dan ga je beseffen wat er allemaal is gebeurd. En ook dat het de tweede keer was nog maar. En was het wel het echte Olympische gevoel al? Ja, Dat wel. ja, want je moet het zo zien. Je zit in een dorp, een Olympisch dorp, met allemaal sporters om je heen. Ja. En iedereen hoort erbij. Hoe was dat? Het was in Seoul, Zuid-Korea. Ja, ja. Kun je schetsen hoe dat was? Dat gekkenhuis? Of? Nou, wat me bij is gebleven was dat als je het Olympisch dorp uit wilde, en zeker als je het in wilde, dan stonden er allemaal militairen met zulke geweren. Oké. En dat was echt wel eerst heel angstaanjagend. Oh. Verschrikkelijk. Net of je ik weet niet waarom ze er stonden, of voor bescherming of Ja, wat ik dan denk, om ook. jullie te beschermen, denk ik. Dat denk Ja. ik dan maar. Ja. Maar je schrikt wel even hoor. Ja. Overal stonden ze. Ja. Was het toen de dreiging ook of zo? Dan, ik zit aan Noord-Korea te denken. Geen idee of dat toen een hele dreiging Eerlijk was, gezegd maar- weet ik dat niet. Nee. Maar je focus je natuurlijk ook vooral op die sport. En op die Ja, dat wedstrijd. is alles wat je doet. Ja. Was je vooraf een van de favorieten? Of de favoriet zelfs? Ja, wel erg, maar dat was wel zo. Maar ja, mijn eerste WK, dat reed ik al na 2 jaar. Ja. Ik had natuurlijk een hele goede ondergrond van het schaatsen. Ja. Ik was sterk en Daar kon je niks van zijn net. nee, maar ik trainde met de jongens van het gewest. Oh, ja. Dat is wel sterk dus dan. Ja, ik was heel sterk en een goede uithoudingsvermogen. Dus de overstap naar het wielrennen was heel makkelijk. Ja. Want dat deden we al een beetje voor het schaatsen, om te trainen. Nou ja, en het eerste WK in Oostenrijk, in Villach, toen hyperventileerde ik zo. En toen was ik meteen verdwenen. Terwijl iedereen had gezegd, nou, die knol, die is rap, die gaat wel winnen. Nou, mooi niet dus, hè. Maar goed, het jaar daarna Olympische Spelen. En dat ging wel goed. Ja, dat ging wel goed. Dat is wel een interessant aspect. Je hyperventileren. Ja, Kwam dat zomaar opzetten? Waren dat de wedstrijdspanningen? Ja. Werd het je te veel? Wat was de reden daarvan? dat was de spanning, de wedstrijdspanning, denk ik, ja. Dan pop je jezelf zo op. En Ja, herkennen jullie? Hebben Ja, jullie en dan wel die eens druk. meegemaakt? Ja. Oh ja, zeker. Ja? Hyperventileren ook? Oh nee, hyperventileren niet. Maar die nee. spanning herkennen, Maar spanning, ja, zeker. vooral voor zo'n Olympische Spelen waarschijnlijk dan. Want jij was, Nee, jij meer, was een ja, vreselijk ook. trainingsbeest, volgens mij. ja, ik kon er wel wat van, ja. Ja, Ja, ik denk dat ik met tijd ook wel ver vooruit was. Want onze afstanden waren best wel kort in het begin. Maar in de loop der jaren, en dat ging, de loop der jaren ging heel snel. Gingen we van 60 of 80 kilometer, gingen we ook naar de 120, 130, 140 kilometer. Maar ik trainde altijd al zoveel. Dus voor mij was het niet erg. ja. Prima. Ja. Hoe langer en hoe zwaarder de wedstrijd, hoe beter ik uit de verf kwam. Is er ooit een moment geweest dat je dacht, ik train eigenlijk te veel? Nee. Nee? Nee, dat heb ik niet. Nee, iedereen heeft wel eens gehad van dat je met wielrennen natuurlijk, dat je zoveel wedstrijden moet rijden. Ja. En er zijn heel veel wedstrijden. En dat je dan voor een bepaalde wedstrijd die belangrijk is, op bijvoorbeeld de Olympische Spelen, dat je dan even te veel doet. Elk weekend, door de week. Ja. En toen dacht ik van, nou moet ik even gas terugnemen. Want dan vergeet je Dat bedoelde ik eigenlijk... er eigenlijk mee te zeggen. Dat het, de trainingsarbeid een negatief effect heeft Ja. op het op Ja, de je vergeet je wedstrijd. duurvermogen beter te trainen. En dus als je steeds maar de criteriums rijdt en in te vallen, Ja. dan ga je achterstevoren fietsen. Ja, je zit een wielrencoach aan tafel. Ja, nee, herkenbaar. Die, Hartslagmetertje had je vroeger niet om, denk ik. Jawel. Oh wel, sorry. Ja. Dan ga ik wat... Ik kom niet uit de middeleeuwen, Nee, hè? Het was nee, 1988, hè? Niet 1888. Maar Geert, Nee. maar Geert, jij was toen al 60? Nee, Oh, wat 1988. flauw, hè? Wat flauw, hè. flauw, man. Sorry, man. Sorry. Nee. Nee. 19, hoe oud was je toen, Geert? Ik was 33. Dan kist hij van die race van Monique nog wat herinneren? Helemaal niks. Apart, hè? Nee, de naam wel. Ik weet ook dat jij Olympisch kampioen bent. Want dat volg ik allemaal wel. Beelden 0. Nou ja, Ik ik heb zitten zoeken ik en weet ze het zijn niet. er wel.
Maar het is wel... Nou, het houdt Ja. niet over. We mogen het Nee. overigens niet uitzenden, want dan moeten we 10.000 euro betalen ongeveer. Maar Oké. ja, maar dat... Ja, dat is nu wel anders, ja. Ja, Nu laten ze wel heel veel zien. Ja. Veel meer dan vroeger. Het was eigenlijk heel weinig, ja. Ja. het was op een circuit. Ja. In Ja, een Sint-Moller. hele grote omloop. Ja. Tonghielro circuit. Ja, dat kan wel zijn. Ja, dat dacht ik. Ik heb de beelden wel teruggezien. Ook. Ja. En Ja. het was een lange sprint. Ja, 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 dat kan ik mij wel herinneren, dat het een lange sprint was, ja. ja. Ja, Maar ik was heel gedreven en erg impulsief, weet je wel. Ik vloog overal achteraan. En er zat een klein hupje in, wat ik nog wel op het buitenblad kon nemen. Maar het was niet echt dat ik dacht van, nou, hier rijden we makkelijk weg. Hele brede wegen daar. Nou, Ja. dat is niks ergers dan van die hele brede wegen. Iedereen die vliegt je om de oren, links, rechts. Maar ja, op een gegeven moment was ik wel weg met Gianni Longo en Canins. wat? En Bonanomi. En een mooi groepje. Maar zo is mijn leven altijd geweest in het wielrennen. Zit Knol erbij, dan willen ze niet meer rijden. Want die is rap. God, en ik op kop sleuren en ze namen niet meer over. Dus dan is het altijd van, ja, wat moet ik nu? ja. Maar hadden ze het nou maar wel gedaan, dan waren ze nog 2 en 3 geweest. En nu werden ze helemaal niks, zeg ik dan maar. Eigen schuld. Dikke bult. Ja. Ja. Maar dus je kwam niet weg en toen... Nee. Dus dan wist je al vrij gauw dat komt aan op een massasprint? Dat dacht ik, ja. Ja. Maar omdat het daar ook zo breed is, op een gegeven moment gingen we wel helemaal naar de rechterkant. Maar je komt dan zo in een trechter terecht, hè, dat je niet meer eruit kan. Nou, dat heb ik nooit. Maar dat gebeurde mij dus een kilometer of zo voor de eindsprint. Ja. Jezus, wat is dit nou, joh? Dus ik gaf een schreeuw en ik werd echt heel woedend. En nou ja, diegene naast me, die schrok zich kapot. Dook het gaatje in. Maar ja, op een gegeven moment moest ik helemaal eromheen tegen de wind in. En toen was het nog zo'n end. Maar ja, ik belandde op kop. Toen dacht ik, nou, trek hem door ook. Ja. Ja. Daar kwam er niemand meer overheen. Nee, toen keek ik zo van, nou, er is niemand meer. Katie Flauw, Watts. Flauw, hè? Dat was wel zo. En Johnny Longo, die is natuurlijk ook nog een bekende naam, die kwamen er niet overheen. Nee. Je was de sterkste. Ja. Dat was de race Joensarest. Ja. Wat voelde je op? Vertel eens, praat eens even bij, Nou, Henning. best wel aerodynamische sprint nog. Maar de kop omleeg. En, Ja. En dat helmpje, zag je Ja, dat? dat Met die helmpje. haren er Ja. doorheen. Ja. Dat had je nog niet zo'n pothelm. Ja. Ja, dat heb Oh, ja. ik weer gezien. Dat was wel lachen, ja. Ja. En dan win je. Is dan meteen duidelijk dat je iets Wel, hebt nee. wat de rest van je Het is- leven bijblijft? Nee, je komt over de finish en je bent blij, je hebt gewonnen. Zo. Je bent back off, want het is natuurlijk niet alleen de lichamelijke inspanning, maar je leeft er naartoe al maanden. Ja. En dan daar zit je 2 weken van tevoren in Seoul, in dat Olympisch dorp. En dan ben je zo... Ik was totaal kapot. Ja. Ik kon geen woord meer uitbrengen. Echt helemaal... Dus vreugde was er eigenlijk nauwelijks. Ja, Later pas. later pas. En die kwam eigenlijk pas toen ik terugkwam in het Olympisch dorp. En al die sporters, verschillende sporters, die kwamen dat plein op. En iedereen feliciteerde mij. En toen dacht ik, oh, het is toch wel wat. Ja. Ja. Want zoveel gouden medailles won Nederland toen de tijd Nee. ook toch niet. Hè? Dus Nee. dat maakte dat wel uniek. Toch? Ja, Toch? ja, dat was het ook. Ja. Er waren Heb je die mensen- medaille nog? Ja. Ja? Ja, ik zei het al, het huis is af. Ja, dat Ja, bedoel ik, ja 2019 Oh, ja. volgens Ik mij ben- is ik denk is maar huis even voorzichtig informeren. Maar, Ja. Die is overgebleven. En Ja. we komen straks nog op die bronzen medaille die je ook nog gewonnen hebt. Maar we hadden het in de vitrinekast gedaan, net 2 jaar daarvoor, denk ik. Want daarvoor lag het gewoon op zolder ergens lagen ze in een tas met kleren. En dan hebben ze toch maar naar beneden. Ja, het is erg. dat vind ik wel. Ik had ze een keer nodig, want ze zeiden, neem je een medaille mee. Ik denk, verrekken, weet Daar ik is niet dat kreng. waar is dat kreng, ja. Nou, gevonden in de vitrinekast. Mijn man zegt, nou doen we beneden. Nou ja, Heb je hem bij je trouwens? Of? Nee. Nee, oké. Nee. Ik vraag me wel even af waar je hond is. Of zit hij bij je? Mama. Want zo nu Hier. en dan hoorde ik een klein piepje net. Ja, ik hoorde hem Ik net weet ook. niet zeker of de kijkers en luisteraars thuis dit ook hebben gehoord. Maar is hij in beeld? Nou, hij is niet in beeld, dat maakt het niet uit. Momo, dit is Momo. Momo. Je denkt, ik neem Momo mee. Ja, mijn klein Ja. hondje. Ja? Ja. Ja. Het is een heel vriendelijk hondje. Nou, net voor de Hij snauwde uitzending. net al, ja. Nou, dan helemaal... We zijn blij dat Geert Fortuyn nog aan tafel zit en het overleefd heeft net de aanval van Momo. Maar hij is wel heel lief verder. Ja, doet hij zeker. anders nooit. Nee, doet hij. Doet hij Ja. anders nooit. Doet hij anders nooit. Daarvoor. Petronelle, we gaan op naar Dij. Daar is de opgegroeid zoals we kijken al op het beeld. Je zit Jabik. Ja. Toen dacht ik, ja, daar is net zo heel volle wetter. Nee. Je zit er net echt bekend om. Klopt. Hoe ben je dan toch bij het zielen te lanen kwam?
Nou, ja, ons hart zielde altijd al wel. En ik ben op mijn 12e op zeilkamp geweest. Oké. Dus, Is er wel wat mooi? ja. En dan meer als in de vakantie. Ik ga even over toch? Ja, Nederlands, ik hè? hoor je al Ja. twijfelen. Nee, dat beeld hoeft niet per se. Ga maar over het Nederlands. Maar, dus in de vakantie is wel altijd een bootje gehuurd, valkje, maar meer sneek en heeg, de oortwol. En, Hier is het eigenlijk meer, maar... met dat soort Hier dingen. is het eigenlijk meer, maar hindus. Ja. Ja, ik ben opgegroeid met paardrijden, ponyrijden. Ja. Nou, hetzelfde. Ja. Op je 6e begonnen, 12e eigen pony en ouders. Was jij lid van de molenruiters? in Vrouwbuurt, Ja, of de niet? molenweekend. De molenweekend, ja. Ik heb zowaar vorig jaar een reunie georganiseerd. klopt, ja. En Molenruiters. wereld. Ja. Haakt iedereen thuis af, Geert? Ja. Nee, dat is... Nee hoor, nee. Dus- Nee, daar hebben heel veel mensen bij de molenruiters. Oké. Ja. Ik zit niet zo in de paardensport moeten. Ja. Dat kunnen we... Maar de stap is in 2000, net volgens mij van het eerst in de Ingling. Nee, in 1996 denk wel ik eerder dat het al. was. Ja. Via een vriend van mij, toen zat ik in Groningen. En een vriendje die zei van, die stond gewoon, wij stonden aan de bar een biertje te drinken. En hij zei, ik heb helemaal geen bemanning voor de Snake Week. Mijn bemanning heeft afgezegd. En toen zei ik van, nou ja, dan neem je mijn vriendin en mij, neem je ons toch mee? Zo moeilijk kan het allemaal niet zijn, toch? Nee. Ja, dat is goed, zei hij. Dus wij hij zegt, dan gaan we een weekendje trainen in Lauwersoog. Daar lag de boot. En ik was natuurlijk valkjes gewend, Ja. met alleen een groot schoot en een fokkerschoot. En dat was het. En ik zie ons daar nog staan op die kade. En we kijken naar beneden, naar die Ingling, lag helemaal klaar. We zeiden, Jeroen, dat zijn wel heel veel lijntjes. Dat wordt niks. Hoe werkt dat? Nee, zeiden jullie hebben A gezegd. Nu ook B zeggen. Dus, Weten jullie wat een Inglingboot is? Nee, ik heb nee. Hij net is een kleine kielboot. Kleine kielboot. Vraag mij niet om uit te leggen hoe een Ingling eruit ziet. Ik weet niet. Dat was, Flauwe maar vraag ook, hè? dat komt van haar natuurlijk. Wij volgen dat natuurlijk wel Ja. hier ook op de sportredactie. En ja, Petronella de Jong, dat was de Ingling-klasse. Ja. Klaar, dat was 1 woord, zal ik maar zeggen. Rechtje van de Werf kan ik nog herinneren. Die, Ja, van de namen. net niet. Van de Werf. Brechtje van de Werf, Ja. Marije Famen. Oh ja, met zijn vader. Ja, ja, prachtige ja. man. Ja, Och, die ja. zaten allemaal... na 2004 werd er een heel Ingling-project opgezet met ja, 3 ja. Inglings met Ja, allerlei dames. kwam die dames daar toch, dat was zo'n team werd het toen, Ja. heel hut op Ja. inzetten. Ging me dan. Ja. Ja. Och, Ja. Dat is keihard, hè? Was dat? Ja, dat Wie was een was minder eigenlijk leuke, business? maar een minder leuke periode. Ik wou het eigenlijk nu gewoon... Ja. We gingen het over de Olympische Spelen over tot 2004 hebben. Dat is het leuke. Nou, je ging in 2004 naar de Olympische Spelen. Nee, hoor, nee. Ik wil het ook wel over het Nou willen we het Ingling-project weten. houden, maar- Ja, we komen er straks namelijk wel ja, op. ja, hoor. ja, Jawel. Ja hoor, dat is best. Ja. Maar het was hard trainen volgens mij. Ik heb een quote Ja. gevonden van, want je ging naar de Olympische Spelen met Annemiek Bes en Annelies Ties. Ja. En Annelies Ties zegt het volgende: ik slaap vaker bij Petronelle in bed dan bij mijn eigen vriendje. Ja. En Petronelle heeft haar woning in Groningen verhuurd als student en is weer bij haar ouders gewoon om de kosten te dekken. Om nog maar te zwijgen over het stoppen met roken, het afvallen, je sociale leven, niet meer uit eten. Maar ja, we willen het allerhoogste en daar gaan we voor. Totale commitment. Dat zei Annelies Ties. Annelies, overigens, niet, ja, niet ja, jij. ja. Maar Ja. was dat zo? Het was gewoon keihard trainen, Nou, werken. het was ja. Kijk, wij hebben in die Ingling, Annelies werkte ook al wel en ik ook al. Dus we hadden niet, we waren al in de 30 was ik, 31. Ja, ja. En toen hebben we, maar het ging goed en we hadden een leuk team. En op de EK voeren we goed en de Kielewogge hadden we gewonnen. Dus daarmee hadden we eigenlijk gelijk een A-status gevaren. Ja. En daarmee zei de zeilbond eigenlijk, wie zijn die dames in die Ingling? Daar moeten wij maar eens even mee om tafel. En toen zei ze van, ja, in principe kunnen jullie nu geld van het NOC-NSF krijgen. Maar dat stoppen wij alleen in jullie als jullie echt er vol voor gaan. Want wij moeten wel dan in 3 jaar tijd, moeten jullie in stroomversnelling een topsporter worden. Stoppen natuurlijk. met werken. En met alle, roken. ja, dus dat betekent 1000 zeiluren. Ja, nee, ik rookte niet, maar Annelies wel. Annelies Ja, wel. nee, ik niet. Ja, maar Annelies. Maar dat betekende 1000 zeiluren per jaar maken. En daarnaast ook de fitness en de conditie en alles opbouwen. Maar dan wordt je leven op een kop gezet, toch? Of niet? Ja, maar ik hoefde er niet lang over na te denken. Ik had een baan als vestigingsmanager bij een uitzendbureau bij Content in Heerenveen.
Maar dit kwam voorbij en dit was ook dat ik dacht, ja, maar dit ga ik doen. Ik weet niet tot hoe ver ik het ga schoppen. En dat was wel, in het begin werd wel gezegd door de coach ook van ja, jij bent ook redelijk vers en nieuw in dit hele wedstrijdgebeuren. Ja. Dus jij moet echt goed aan de weg timmeren nu om dit allemaal bij te kunnen houden. Dus en als dat niet lukt, ja, dan moet je eruit. En dan ging het snel. Dus, en ik had net mijn baan opgezegd, dus ik dacht, nou, ja. En jullie gingen er vol voor en het ging snel. Je wordt 7e op het WK en dan ga je naar de Olympische Spelen. Maar, hoorden jullie ook bij de favorieten? Wat was het Ja, idee? er waren ongeveer 6 teams die allemaal favoriet waren voor goud. En ja, er waren wel heel veel andere medaillewinnaars uit andere klasses van vorige Spelen. Die dames waren allemaal in de Yngling gestapt. Oh, ja. Alleen wij hadden het voordeel, Annelies en ik, dat we natuurlijk al iets langer in die Yngling hadden gezeten. En voor iedereen was die klasse nieuw. Ja. Dus er moest nog heel veel ontwikkeld worden. En dus dat was ons voordeel weer. En maar wij hebben wel tegen mensen gezeild die al medailles ook gewonnen hadden. Ja, en dan begint die Dus, Olympische Spelen. Kun je ons even een beetje meenemen naar, wat was het, 6, 7 dagen? Jullie Ik weet niet Nee, eens. Een week. nou ja. Wij moesten de eerste week in ieder geval. elke dag 2 Ja. races meestal. 2 maar races, makkelijk 1 weer. rustdag. In een, laten we zeggen, een minuutje. Hoe ging dat? Nou, bij ons ging dat een beetje abnormaal, want in de trainingen daarvoor, in de weken daarvoor, had eerst Annelies, die had haar schouder uit de kom uit de schouder, ja. Uit de kom. Schouder uit de kom, ja. En, maar wij hebben doorgetraind toen met de coach in de boot en vervolgens hebben we een paar weken voor de Spelen, was het oké, 3 dagen vrij. Toen is Annelies naar huis gevlogen. Annemiek en ik zijn op een eiland in Griekenland gebleven. Dat was in Athene trouwens. In Athene, ja. Wij zijn toen even naar een eiland gegaan. En daar heb ik een virus, zeggen ze, opgelopen aan het evenwichtsorgaan. Dus ik kreeg opeens... ik had nog nooit van het evenwichtsorgaan gehoord. Maar lang verhaal kort, ik werd ziek. Ja. En ik heb daar wel uit geleerd, je moet eigenlijk dus altijd die boog gespannen houden. Ook al ga je 3 dagen in de rust. Ik had gewoon wel moeten blijven fitnessen. En ik denk dat dat had geholpen. Maar weet je hoe je dat opgelopen hebt dan? Nee, ik denk omdat de weerstand misschien... Omdat we extreem getraind hadden. Ja. En dan kom je ineens even 2 dagen in de rust. En je zit op een strand... En in de zon. En niemand weet hoe ik dat heb opgelopen. Dus, maar ik denk dat het minder weerstand was. Ja. Schouder uit de kom en een evenwichtstoornis. Dus dat is een lekker begin. Ja. Dan ben je nog niet eens begonnen. Terwijl wij jaren van tevoren zeiden van die paar maanden van tevoren. Ja. Dan kun je eigenlijk helemaal niks meer verbeteren. Dan is het gewoon zorgen dat je fit blijft, gezond blijft. En dat het goed tussen de oren blijft zitten. Ja. En wat gebeurt er? Ja, alles behalve dat. Het zat niet meer goed tussen de oren ook op het moment dat jullie begonnen? Of kon je dat dan toch wel weer loslaten? Jawel, op zich wel. Maar je hebt natuurlijk een hele rare aanloop. Want ze hadden ook al een reservepersoon klaarstaan. Ja. Een van het andere team waar wij altijd mee, Janneke in, waarmee wij altijd trainden. Ja. En ik heb die dagen, was ik afgezonderd met fysio, sportarts en de chef de equipe. En dat waren de mensen die ik om me heen had. En mijn team, die was druk bezig om de boot door de meting te krijgen. En die werd ook een beetje onder druk gezet van, nou, we moeten met de reserve gaan varen. Maar Annelies en Annemiek die zeiden, nee, wij zijn begonnen met Nel en we willen het afmaken met Nel. Dus... We wachten zo lang mogelijk. En, Nel was jij in dit geval. Ja. Dus uiteindelijk ging ik door. Maar die paar dagen, dat kan ik me dan nog herinneren. Die paar dagen dat ik in die hotelkamer zat. Toen had ik wel momenten... Ik dacht, ik heb me geloof ik in mijn leven nog nooit zo eenzaam gevoeld. Ja. Want je voelde gewoon... dat er over jou gesproken werd, van wat moeten we met haar? En ik voelde wel, die coach wil eigenlijk, die wil wel van me af. Ja. Maar ik had een fantastische fysio en sportarts en hele positieve mensen op mij heen.
die elke dag wel op mij inpraten van jij kan dit, jij gaat weer beter worden, hup. En we gingen de fitness in. Dus het was goed om alleen met hun te zijn. En uiteindelijk moesten we een soort van test doen in de boot. Zeg maar de training waar ik normaal in trainingen ook het meeste hekel aan had. Oh. En ik dacht, oké, één grote focus. Ja. Die Spibo moet in die mast en je maakt mij niet gek. Ik ga dit gewoon doen. En hoe ging dat? Dat ging goed, ja. En Gelukkig. kon je toen ook fit beginnen aan te spelen? Nou, ik zat op 80% ongeveer. Want ik heb wel op zeeziektepillen gevaren. Ik heb toevallig, ik moest zelf ook wat artikelen heb ik gisteren terug zitten lezen. Ja. Want heel veel dingen ben je vergeten. Ja. En dan, en toen las ik een interview van Annemiek, waarin Annemiek gevraagd werd zij zei van nou, ja, Nel is op zich weer de oude in de boot. Wij kunnen er niks aan merken. Nee. Maar natuurlijk, komt net uit een rare ziekte. Dus, En hoe dicht waren jullie bij een medaille? Vierde werden jullie, toch? vierde, tot 100 meter voor de finish lagen wij nog op brons. Maar wij hadden het zelf niet meer in de hand. Wij hebben de laatste wedstrijd gewonnen. Dus beter kun je zelf niet varen. Maar het team... tot in de details hoef ik niet... dat snappen jullie denk ik niet. Dat neemt te lang tijd. Nee, ik snap het wel. Maar er was één team die was helemaal... De dood of de gladiolen had hij voor gekozen. Ja. Die kreeg opeens hele goede wind. En die kwamen uit een hoek zetten. Want die hadden dat ook bedacht. Van oké, we moeten nu iets riskeren. Want anders dan worden wij vierde. Doordat zij zoveel risico namen, zakten jullie nog van 3 naar 4. Nee, wij waren die laatste wedstrijd wel eerste. Maar Ja. in het totaalklassement precies, werden wij vierde. Ja. En dan is vierde, zeggen ze wel eens dat... dat is net het plekje... Slechtste plek wie je kunt halen. op Ik had van Olympische tevoren echt alle scenario's bedacht. Ik dacht ook van, wat als we laatste worden? Weet je, Ja. zo. Maar die vierde plek, daar had ik nooit over nagedacht dat dat ook kon. Ja, die had ik niet bedacht. Dat is wel heel gek, maar... Ik had is wel... het inderdaad de slechtste plek die je kunt hebben? Zo Nou, dicht dat bij mo- brons. En dat je dan later denkt, ik krijg nou wat zeg. Nee, op dat moment wel natuurlijk. Ja. En op het moment, ik kan me nog herinneren, op het moment dat het gouden team goud won, Shirley Robertson, het Engelse team, Ja. en daar hadden wij altijd mee getraind. Ik kom er alle jaren nog tegen op een regatta. Mooi. Dus dan drinken we even een biertje en heel gezellig. Maar op het moment dat zij goud wonnen, ik zie mijzelf gewoon nog onder die giek doorkijken. En alle camera's, alles ging naar hun en ze sprongen overboord. En er was zoveel vreugde. En toen dacht ik ook van nee, je komt hier ook niet voor brons en zilver. Je komt hier alleen voor goud. Komt alleen om te winnen. hè? Ja. Kun je dat voorstellen, Ja. Jenning? Dat Ja. gevoel dan op dat moment? Absoluut. Ja, zeker wel. Ja, tuurlijk. Inderdaad, alle media-aandacht gaat dan ik naar de nummer 1. En het wordt wel helemaal hyped op de winnaar natuurlijk. Maar ik wilde wel iets aan toevoegen. Oh. Want wij hadden hier een discussie ook over. Van je hebt, in Nederland is het heel erg, je gaat niet, dat werd ook altijd tegen ons gezegd. Wij gaan niet voor de zodra ik het idee heb dat jullie voor de Olympische gedachten gaan, dan stoppen we er geen geld meer in. Nee. We gaan wel voor een medaille. Ja. En dat was ook altijd, dat wil je zelf ook, want je wilt winnen. Tuurlijk. Maar een Olympische Spelen, waarom is dat ooit opgezet? Hoe is dat begonnen? Dat De is, deelname Olympische was gedachte. belangrijker Dat is dan de- het winnen. Was Ja. de Ken je Olympische daarvan, gedachte. Monique, Ja. de Olympische gedachten? Nou, echt niet. Maar, nee, daar moet je Nee, zelf niet mee aankomen hoor. Nee, moet je echt niet mee aankomen. Nee. En ook niet bij mijzelf toen. Nee. Nee. Maar nu, zoveel jaren later, denk ik van ik was wel vierde bij de, Nou ja, bij kijk. de top van de wereld. Daar En komt eigenlijk Ja. iedereen die op de Olympische Spelen staat, die daar zoveel voor, die hoort bij de top van de wereld. Precies. Hoeveel mensen hebben bereikt wat jij in je sport hebt bereikt? Dat zijn er niet zoveel. Nee. Je bent vierde op Olympische Spelen Ja, geworden. precies. Dus je Ja. moet niet zieken over die vierde plek. Nee. Je moet... Ik dat ben er kan ook pas, in. Maar je bent nou 25 jaar, weet ik veel. 20 jaar verder. 20 jaar. 20 jaar dit jaar, verder, ja. Dan kun je het plaatsje geven. Kijk, een sporter kan ook nooit, denk ik, genieten van wat hij heeft gewonnen, zolang hij nog actief is.
dat Nee. komt pas later. Ja, Ja. Dan zet je het in perspectief. Godverdorie, dat heb ik bereikt. Ja. En dan krijg je het besef dat het toch ook wel wat was. ja, want achteraf heb ik ook wel vaak En dat gezegd, nou, geldt ik ook wou voor zo'n dat ik, vierde plek volgens dat mij. ik er toen de tijd ook meer van genoten heb. En dat wil je eigenlijk best wel aan heel veel sporters en mensen meegeven. Van, weet je, je moet wel genieten van de weg er naartoe. Als Ja. het ook een nood van die 2 deelnemers van de Olympische Spelen, Jenning? Nee, net per se. Nee. Nou, dan geven we eventjes naar die verhaal. 2006, nou, stoten volgens mij die debuut op de baan. Wie is de eerste Ja. een hutfietser, had ik een reetrieden. Wie Ja. is trouwens een goede reetrieder vroeger? Nee, ik net. Nee, ja, hetzelfde nee, talent van me als nee, Monique dan? Er is niks verlengd gang. Nee. Niks aan verlengd. Gaat het nog goed met de fiets Niks aan trouwens, Monique? verloren gegaan. Ja, zegt ik hij. sta- Ja, nog steeds, hè? Maar Wolfga, we moeten het een beetje in de gaten hij was een hele goede schaatser, zei hij net. ja. Nou, een keer sexte op het Nederlands kampioenschap. Kijk. Oh, kijk eens aan. Kijk, op de... Marathon. Oh, Ja. keurig. 2007 was de Nederlands kampioen. 5e op het WK, op de individuele achtervolging. Dan in 2008 was zelfs 2e op het WK, achter Bradley Wiggins. Zo. Dat ging heel rap. Ja. Hoe kon dat? Hoe cool dat? Ja, dat lijkt me echt. Gewoon misschien het reedrieden net er ik wel een beetje bij geholpen. Maar gewoon die controleerde setting. Ja, en iets heel simpels. Ja, zo goed mogelijk doen. Dat sprutst me enorm om. En op het dik is het toch veel lastiger om... je zag volle variabelen. En ja, iedereen net zijn eigen verhaal. En ja, er is volle moeilijker om je shen te litten. En dit is weer... puur om jezelf, wees maar. Hè? Gewoon een tietrieden. Ja, de individuele achtervolging. Ja. Het is 4 kilometer lang knallen. Ja, Alles Gazian, dik 4 minuten rijden is het vaak meestal toch? Ja. Wat wie die Mhm. PR eigenlijk? Fjouwer section. Oh ja. Ja. Oké. En de wust op het WK in het IR van de Olympische Spelen, dus 2e achter de grotere Bradley Wiggins, Ja. inderdaad. Dan kiest ik, denk ik, als een van de kanshebbers naar de Olympische Spelen. Ja, zeker. Maar ik voelde me toen ik al net zo ja, gezond en gelukkig, zeg maar zeggen. Wat wie er onderaan? Ja, wat wie er aan 2 jaar ervoor, steeds maar ik de bondscoach zie ik troffen op een wedstrijd. En ik zei, ja, is de baan ik net een keer wat voor mij? Want bijvoorbeeld jongens als Wim Stroetinga rieden op de baan. Ilke van der Wal gingen Ja. toen per Bjerrien. Nou, zo wien er nog wel wat Ja. jongens uit Friesland die de Oosterdiek oerstutsen naar Alkmaar. Ja. En ja, ik mocht er ik mooi trainen en ik kwam daar en er stond een fietskleer en alleen een oranje shirtje, gelijk en ik denk, nou ja, ik nog nooit mooi maken. Dus ja, dat vielde wel, ja, vielde wel als een kans die me boden werden, steeds maar. Ja. Dus die hier ik met 2 handen ongrepen. Maar ja, de rest dat is een beetje, ja, dus, maar dat lijkt me ik echt. Het ging hartstikke goed. Ging ik hartstikke goed, zeker. Nog 12 Maar, vragen. maar Hoe een volk beetje- is het dat ze 12... Maar toen Nee, kwam ze klopt, op de maar Spelen. een beetje het Ja. verhaal van Monique. Ja, ik die weinig duurtrainingen en ik moest een beetje opboksen tegen de orenselectie man, zeg maar Oh, deze. oké. Dus ik moest iedere training, hier ik het in ieder geval het gevoel dat ik Michel letten moest. Wist net gelukkig, dus ik deed toch. Want dat zou dus krijgt Ja, eigenlijk. nee, dat Nou, zei nee, het, maar ja, ik bedoel, ik heb mezelf gewoon een beetje opbaand. Mhm. Dus zeg maar, de spelen wie dan 2 jaar lang een beetje de kapstok, maar ondertussen Ja. wie ik mijn jas verlen, zeg maar zeggen. Dus Ja. ja, de spelen wie het, ja, dat wie het net meer. Toen wie ik eigenlijk al, ja, wie ik Opbaand. opbaand, ja, Want zeker. wist uitschakeling kwalificaties, wist 18e officieel Ja. leuk zelfs. Mhm. Ja, wat gebeurt er dan maar die? Nee, ja, dat viel ik al wel omkom, dat Oké. al een langere tijd. En ik hier nog de dag van tevoren, ik wie in de Wientunnel West en hier de mechanieker toen al helemaal mijn stuur overzaagd en waarom ik al plakt. En dat ik weer, maar sommige dingen mijn tijd wel 4 vooruit. Ja. Maar dat weer de oude keurt 12 uur of zo voordat ik fietsen moest. En nou, er ging van alles mis, zeg ik maar zeggen. En, West van Murphy. ja, nee, Feest. daar leidt al ik net meer om. Het Nee. ziet er gewoon net in. Die is gewoon net goed genomen op Nee. dat moment. En Nee. dat kwam, wat zat je gezond? Nee, ja, als je weerstand leeg is of alles, dan ren je iets op. En ja, dat hier ik. Maar ja, dat is zo, zeg maar. En de reden waarom je net presteren, maakt het net meer uit. Ja, het ziet er net in. Dus. Nee, maar hoe ging het nijden spelen dan?
Ja, toen ben ik gewoon, toen ik hersteld wie van alle infecties en gedoe, ben ik weer begonnen. En Ja. toen Hier ben ik hier is gewoon, een mysterieuze schimmelinfectie. Dat, nou ja, zo mysterieus is het net. Oh, dat nee? ik Oh, al- dat- nee, ja. volgens mij Ja. stiet de Wikipedia iets. Ja, maar natuurlijk. Stel Ja, dan dat- ook, Helido het mysterieuze er dan maar af. Nee, dat klinkt misschien leuk. Ja, nee, ik weet net van, ben je zo voor. Heb ik dat al best wel vaak gewoon. Oké. En ja, blijkbaar ben ik daar vatbaar voor. Of ja. Ja, Ja. dus dat. Ja, dan bist er wel 2 uur uit, ongeveer. Ja, zeker, zeker, ja. Koest het toen wel weer oppakken? Jawel, ja, ja. Ik heb Londen dan nog wel ik rien, maar dat weer wel meer in de Olympische gedachten. Dat weer 2012, Ja. door die zo'n ploegachtervolging mij. Ja. Want de individuele achtervolging weer eruit hellen. Ja, De rieders mij Wim Stroeting door derde. Maar weet je op zonde, ja. dat wie echt Olympische, wie blieb het Olympisch diploma? Ja, wie al een beetje het gevoel van, ja, winnen zit er toch net in. En ja, dus ja, dat wie ja, net mooi alle, ja, alle risico om goud te winnen, of zo, Mm. zeg ik maar zeggen. Nee, Dus nee. die Britten wieden zelf wel beter en alles laai al, ja, in een definitieve plooi, zeg maar, van wat iedereen in zijn mas hier. Chris Hoy en zo winnen toen toch? Die man van de Britten, die stutste er mooi kop en schouders bob uit. Ja, nou, die Britten sowieso, Ja. die winnen toen al heel goed. Ja. Oké. En dan is het wat een tolverkleer, maar dan is hij nog een keer rochtje op 2016. Ja. In eerste instantie. Ja. Dan best in dus die wel van Nederlands kampioen geweest, individuele achtervolging. Je wil, er is absoluut geen koekenbakker om het samen te zeggen. Maar 2016 helft dan net. Nee. Waarom net? Ja, toen hiek ik Lyme te pakken. Dus ja, Ja, er ligt even een medisch dossiertje in Ja. hoor. Ja. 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 Dus ja, nee, ja. Toen wie het eigenlijk kleer, einde carrière. Ja, Ja. zeker. Want wat is de ziekte van Lyme correct? Nee, een Meeste weten wel. tekenbeet. Ja. Maar dat is wel een Tekenbeet, beetje hetzelfde verhaal. Ik denk, ja, als je weerstand leeg is, die in het een zwakke knibbel. En ja, mijn immuunsysteem is misschien net het beste van de wereld. Ja. Nee. Maar ja, dat maakt het net meer uit. Nee. Nee. Toen ik die bellen en ik vreeg om je te gasten te zijn, zei ze van ik twijfel je wel dat ik dat wat wam had, want ik heb helemaal net zulke goede herinneringen aan de Olympische Spelen. Nee, maar ik zei, het mag er wezen. En, Ja. Dit is ik een verhaal. ja, zeker. Ja. Ja. Nee, maar ja, zeker. Maar Jos dan mij heel nagevoel waarom op de Olympische Spelen? Nou, ja, net wat je er van Nee. hopen Maar natuurlijk. hoe is Jos dan waarom op die carrière? Ja, ja, het is een mooie tijdwest, maar het heeft altijd field als de waai, zeg maar net ergens nooit daar. Oh, zeg ja. maar zeggen. Ik bedoel, ja, Monique had iets tastbaars misschien erom overhouden. En ja, dat heb ik voor mijn gevoel net, maar dat... Waarom net? We waren we op WK, Ja, hij is meervoudig Nederlands kampioen. Nederlands nee, kampioen. tuurlijk, maar... De profronde van Suus de Veen bij amateurs doen. Ja, nee, zeker. Nee, maar op een gegeven moment, ja, dan show je jezelf ik fietsen als het ware en dan doe je het eigenlijk net meer voor. En nee, ja, het is helemaal goed. Maar waar Jenning, ziet het moment dat straks er nou is clear? Is dat een moment Ja, weg? mis- Of ja, wat? Ja, is het clear? Ja, ik weet net ook of ik wel ooit echt helemaal vergong ben. Misschien kun je het ik zo zeggen. Dat is Ja. wel een hele aparte uitspraak voor een topsporter. Ja. Dat je het gevoel heeft dat je er nooit helemaal vergongen bent. Hij is er Ja, nooit ja. helemaal voor gegaan. Maar Nee, kun je er iets nee. bij voorstellen? Heb je ook zo'n moment gehad? Ja, maar ik denk dat iedere sporter dat wel heeft. Bepaalde wedstrijden dat je denkt, verdorie, ik had veel beter gekund. Ik had er veel beter in kunnen zetten. Dat gebeurt natuurlijk wel. Hmm. Maar over het algemeen, ja, dan ga je ervoor. En de een die gaat er net iets meer voor dan een ander. Iedereen is anders. Dus dat, Ja. Kijk je Ja, met ik veel denk- plezier terug op je carrière? ja, maar dat zijn echt de wedstrijden die niemand kent. Oh. Waarvan ik denk van, Jezus, wat was ik toen goed. Oké. Dat je bepaalde dingen... Ik dacht van, ik kan klimmen. Ja. Geen bergen, zeker niet. Nee. Maar die kleine felle dingen,
die kan ik heel goed. En daar werd ik alleen maar beter in. En als je dan in een kopgroep zit met Longo en zo... en ze knallen naar boven en ik ga gewoon mee... dat zijn die kleine dingetjes die je dan voldoening geven. Maar hast toch wel mijn plezier, just toch wel mijn plezier waarom op die carrière? Ja, nee, zeker. Dat wel, hè? Ja, nee, ik krijg een heb beetje depressief beeld nog van, Nee, maar, precies. Dat, ik, ja. ik Kijk, als is nog altijd in die sport, daar gaan we het hartstikke nog even Ja. over. Maar het is een beetje niet leefd. Ik had die wel eens Zeker. zo'n sleutelje onder de fiets van Liewe Westra. En dat ik, nou, dat is echt wel niet leefde volgens mij. Ja, nee, zeker. Ik vind het hartstikke mooi. En ik Gelukkig. hou nog steeds van spultie. Dus nee, ja. En ik... het maakt het ik wie ik nou ben, zeg maar. Dus Ja. en daar ben ik hartstikke wies mooi. En, dus het is helemaal goed. Ja. Ik heb een hartstikke mooi leven nou. Heel gelukkig. Maar Nee, sportief, maar voor wel even een beetje... Misschien ja. even een dipje, Ja. hè? Ja. Ja. nee, sorry daarvoor. Nee, maar ik vind Nou- niet dat je vulkaan bent en dat je je eerlijke verhaal hebt verteld. Ja. Maar dat Ik is merk ook het- wat waard. Ja, maar ik merk een beetje, tenminste, ik versta natuurlijk niet alles in het Fries. Maar wat ik ervan begrepen heb, het is, je mag er trots op zijn. Ja. Ik was ook altijd ik zeg hem, een eikel. Ik was nooit zo trots, weet je wel. Nooit zo dat ik dacht van, kijk, ik heb dit altijd maar een beetje. Hè, weet je. En nu ben ik het wel, verdorie. Maar jij moet het ook zijn. Ja, waarom nu wel dan? man? Verdorie. Omdat mensen ook tegen mij zeiden van... je moet je kijken wat je allemaal behaald hebt, wat je allemaal gedaan hebt. En je vergeet dit ding ook wel een beetje, omdat je het er nooit meer over hebt. Maar als je het er dan weer over hebt en je Dat is wat ik net zei. Een topsporter geniet niet op het moment dat hij zijn topsport nog bedrijft. wel, nee. Maar dan moet, als dat over en voorbij is, en Ja. dan duurt dat een paar jaar, wel een moment Ja. komen dat je denkt, nou ga ik eens nadenken. Weet je heb ik gedaan? weet je wat het mooiste was wat mensen tegen mij zeiden? Je hebt het helemaal clean gedaan. Je hebt nooit geen troep gebruikt, helemaal niks. Niks. En toen dacht ik van, ja, zie je wel. Ja. Er zijn er genoeg bij die het wel gedaan hebben. Ja. En ik heb zo ontzettend veel gewonnen. Dus daardoor kan ik nu zeggen, ik ben wel trots op Maar mezelf. ik ben Maar hij moet ook trots zijn op ben- zichzelf. Jij bent wel trots op je eigen carrière. Je zijn Ja. net tegen Ja, Jelle en Jenning. nu, Of- ja weet ik precies. wel. Maar dat heeft heel lang geduurd. Maar dat hij dat nu nog niet echt zo heeft van... yes, ik heb het hartstikke goed gedaan. En je hebt natuurlijk vervelende nee, dingen maar het meegemaakt. is- Het ja, had beter ja. gekund in jouw ogen waarschijnlijk. Je had langer kunnen fietsen, beter kunnen fietsen nog. Mhm. Maar dat zat er voor jou ook niet meer in. Nee. Maar je bent wel tweede op een WK en al die Juist. NK-overwinningen. Mhm. Wees er trots op. Nee, zeker, maar dat ben ik. Ja, dat ben ik ook wel. Maar het is meer... Ik zit wat filosofischer in elkaar. In die zin dat ik... het lost zichzelf op of zo. En dan op een gegeven moment haal ik daar de waarde ook niet meer uit. Of zo. Ja. Zal ik even zal ik met jullie delen wat Jenning zei op het moment dat hij ophield? Ja. Weet je of je het zelf nog weet? Nee. In het boek De Elementen van Harry Mulisch schreef Harry Mulisch: wat je wil zijn, ben je niet. Deze mooie zin heb ik altijd onthouden. Nu kan ik er zelf aan toevoegen: wat je was, ben je niet. Ik was baanwielrenner, helaas kan ik dat nu niet meer zijn. Ja. Is hij dat nog voor de geest? Harry? Jawel. Ja. Jawel. Maar, ja, nee, ja. Dat is, Maar even kijken, wat je was, ben je niet. Nou ja, maar toch wel. Ja, nee, maar... Dat is ja, inderdaad maar het het is, filosofisch. ja, dus nee, maar het Ja, daar maakt moest ik even onderdeel aan uit denken. van wie ik ben en het mooie er wezen. Ik ben er in zekere zin ik wel trots op. Maar, Ja, nou ja, ben wij. ja. Is een Elle, best ook trots op Jenning? Ja, nee, maar je moet zeker niet zeggen van... misschien ging ik er niet genoeg voor. Nee, natuurlijk niet. Dan, weet je, dan doe je jezelf echt wel tekort. Ja. Iedereen die gaat er op zijn eigen manier voor. En anders zit je niet in zo'n ploeg. Weet je, als je niet er voor 100% of 200% voor gaat... Ja. Dan word je door de bond of wat dan ook... word je echt wel aan de zijlijn gezet. Dus En dat- misschien is het... dan doe je echt jezelf tekort. Dat is in teken van de oren topsporters, de Ja. Paralympische sporters. Is dat misschien niet wel iets wat hij dan heel goed Ja, uit? zeker. Ja. Dus dat neem ik mooi. En ja, nogmaals, dat maakt het dat ik het nou... Dat ik er goed op praten kan, zeg maar. Nou voor Parijs, maar de groep. En misschien wel voor volle behoeden kennen. Volgende week zit hier Ilke van der Wal, die assistent, die collega-coach. Ja. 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 En Tristan Bangma, die Ja. natuurlijk mij dat als dan Badskip was. Nou, tot gauw eigenlijk. Ja. Die jongens, is van Tristan Bangma. Ken die die? Heb je een zeker. beeld van die als fietser? Weet die, was dat trommaker haast? Hoe zit dat eigenlijk? Ik denk van wat filmpjes op YouTube. Ja, En, dat vrees dan ik ook. hoort Ja, het, hoort had het ik wel op, denk ik. Ja, Ja, oké. Ook is dat fietsen ik net echt loslitten.
Petronella, dat is eigenlijk het ziel niet net echt loslitten, toch? Wat was nou? Nog steeds ben ik blijven zeilen. Ja. Ja, maar de boten werden eigenlijk steeds groter. Ja. Dus 3,5 jaar heb ik, de laatste job was op een Royal Huisman, 44 meter zeiljacht. Ja. Maar goed, dat is van privé, van eigenaren. Dus dat is, dan zeil je wel iets minder. En dat het is is meer je Western rosé zeilen noemen ze dat. Hè? Ja. Ja, dus op tijd in de baai opeens heel liggen gezellig. en op tijd dat de rosé wel- erbij. Waarom En, zijn wij nooit uitgenodigd? ja. Vraag ik me Nee, eens af. ja. En Ja. heel veel schoonmaken en bootpoetsen. Oh ja? Ja, enorm. Je bent nog nanny geweest, heb ik gelezen. Ja, Ja. dat vond ik zo'n leuk verhaal. Ik Nou, kende dat was niet. echt een van de Dat moet leukste je even, jobs ja, ever. dat moet je even vertellen, Ja. want het is zo'n leuk verhaal, is dat? Oh Je ja. was de beroemdste nanny uit die wereld. Ja, Super Nanny Super Nel Nanny noemen ze was die mijn naam. Ja, Caroline Brouwer. ja bij Caroline Brouwer. Oud-Olympisch Ja, winnaar. nou, ik heb wel eens een keer een dingetje gehad hoor, met die kleine Kyle jongen. heette Ja, die, hè? Kyle, ja. Ja. Kyle, dan waren we met z'n twee thuis en dan zei hij... ze noemen jou dan altijd wel Super Nanny Nel, maar Super kan er wel voor weg. Ja, als hij zijn bord niet wou leeggeven. Je was of zo. streng. Nee, veel mee. Maar de Carolijn die had alweer toegezegd om de Volvo Ocean Race te varen Ja. met Dongfeng. En ze had Anita weer gebeld, haar vorige nanny uit Jouren. En die ging het niet doen. En nog een andere nanny ging het ook niet doen. En ze zei, Nel, jij bent echt de derde op mijn lijst. Ik weet dat jij, dat had je zelf niet bedacht, maar ik heb echt iemand nodig die commitment geeft voor 1,5 jaar. Een stabiele factor voor Ja. Kyle is. Ik moest er even een week over nadenken, want ik dacht, nanny stond niet in mijn eigen folder. Nee. Had ik niet bedacht. Maar het is in Australië wonen. En ik ben verliefd op dat land. En het is de Volvo Ocean Race. Nou, daar zitten ook veel Olympische deelnemers in. Ja. Ik heb altijd, Je reisde wat ik- mee ook, hè? Ik reis Veelal. dan heen en weer. Ik heb de Je Olympische hebt het Spelen... afgevlogen toen. Je hebt wel Volvo Ocean Race wel door de lucht Airmiles gedaan. gehaald toen. Ja, heel veel Air Miles, ja. Ja. Maar dat is het leuke aan de Olympische Spelen deelname. Wat heb je eraan overgehouden? Ik heb er wel heel veel leuke vrienden en contacten. Ja, en dat is mooi. een netwerk van hier te Tokio aan overgehouden. Mooi. Ja. En Monique, waarom zien wij jou komende Olympische Spelen niet op het onderdeel dressuur voorbij komen? Ja, dat is een goeie. Hoe oud was nee, Ankie ik van was Grutten te met de oud. laatste? Ja? Nee. Ah ja, ik moest... Dat is zo. U bent 60, heb ik... Ja, sorry. U. Ja, ik Ja, moet- dus ik- zegt hij u. Nogmaals, ik Dan moest, weet je- Alsjeblieft. ik ja, dan moest weet wat je ik zeg zeggen. in deze redactie, hè? Ja. Ja. Jo zeggen we in het Fries. Ah, Ja. Nee, dat is te gekke werk natuurlijk. Je moet heel jong beginnen en dan moet je echt Ja. goede paarden hebben. Nou, misschien Maar moeten we dat eens een keer koffie gaan drinken bij Ankie van Grunsven. Kijken Ja, wat we in 4 jaar kunnen bereiken. Want je kan wel veel Ik ben bereiken. bij in Ankie al korte 2 tijd. keer geweest. Oh. Mocht ik. Ja, Maar geweldig. dat is wel wat je nou vooral doet, thuis met de paarden bezig. Ja. Dat Ja. is je bezigheid nu. Ja. Ja. Mooi. Ja, geweldig. Ja, het is een hobby, maar het is... ik ben gek op dieren, sowieso. Leuk. Ja. Mag ik jullie dank zeggen? Mag ik hem dank zeggen voor deze uitzending? Ik vond het toch al bijzonder verhaal. Bedankt dat je hem die mij us delen woon. Bedankt dat u die met ons delen wilde, Monique. Hartstikke fijn. Dit is deel 3 alweer van de Olympische Spelen. Volgende week het laatste deel, dat is de Paralympische Spelen. Wie hier direct heel uur. Dan zwemster Lisette Bruinsma, hutfietser Tristan Bangma, coach Ilke van der Wal en ik nog een oud Paralympische deelnemster, zitvolleybalster Maria Oys. Bedankt voor het zien. Tot volgende week.